Goedenavond. Kunnen wij beginnen openen in gebed? Vader, in de naam van Jezus zijn wij dankbaar dat wij hier zo mogen zijn. Dankbaar voor uw grootheid en dankbaar voor de kracht van uw genade. Dankbaar voor het leven en dankbaar voor uw bescherming. Vader, wij komen samen vanavond om uw woorden te delen. U bent onze God, u bent onze hoop, u bent onze enige Vader. Vader, alles wat wij doen hier vandaag, alles wat wij gaan lezen, wij bouwen het u en u alleen, Vader. Vader, geef ons wijsheid, leer ons. Heilige Geest, help ons en begeleid ons in Jezus' machtige naam. Amen. Jullie zijn van harte welkom naar ons interactief Bijbelstudies. Gaat het goed met jullie? Gaat het goed met Sister Monique? Oh, ja. De onderwerp wat wij gaan nemen vandaag is de goddelijkheid en de persoonlijkheid van Jezus Christus. De goddelijkheid en de persoonlijkheid van Jezus Christus. En ons gehoogtetekst zou genomen worden van Hebreeën 1 vers 1 tot met 10. Ik heb echt te lezen nodig in Nederlands, anders lees ik het in Engels. Moet ik het lezen in Engels? In Engels ook spreken. Helaas. Hebreeën 1 vers 1 tot met 10. Niemand kan lezen voor mij. Wilt u? Gesproken had, ik schreeuw wel. Stop, stop. Nadat God vele malen gesproken door de Vader, aan de Vader door de profeten. Het boek introduceert ons naar iets wat God heeft in het verleden gedaan. En hij brengt ons ergens naartoe. God, in Engels, na. Weet jij wat, broeder? Haal het online weg. Kan jij het lezen? Dat beter. In het begin van 6:11 vers 1 gelezen. Ons begin weer van vers 1. Nadat God eertijds vele malen op de vele wijze tot de vaderen gesproken had in de profeten, heeft hij nu in het laatste der dagen tot ons gesproken in de Zoon, die hij gesteld heeft tot erfgenaam van alle dingen, door wie hij ook de wereld geschapen heeft. 3. Deze de afstraling zijnde heerlijkheid en de afdruk van zijn wezen, die alle dingen draagt door het woord zijner kracht. Stop. Wat de schrijver van de Bijbel, van de Hebreeën hier aan het doen is hij is een verbintenis aan het maken tussen het Oude Testament en het Nieuw Testament. Hij begint met
hoe God heeft in de verleden gesproken tot de vaders. In andere woorden, tot de Joden, de vaders van de Joden. God heeft in vele wijzen, in verschillende keer, verschillende manieren gesproken tot hun door die profeten. Door die profeten. En dat zien wij ook in bijna alles wat wij lezen in de Bijbel van begin van Genesis tot met Malachi zijn woorden die gesproken door profeten. En deze profeten horen van God en ze vertellen de mens wat God zegt. Zo, Hebreeën is een boek in het Nieuw Testament. Hij maakt een verbintenis hoe God in het verleden heeft gesproken en hoe God nu spreekt. En hoe God nu spreekt, dat is hoe hij spreekt tot met eeuwigheid. Zo, deze schrijver eigenlijk vertelt ons dat God spreekt niet meer hoe hij toen spreekt nu. Hij geeft aan dat hij heeft in deze laatste dagen, dat is wij in de laatste periode, heeft gesproken door Jezus Christus, zijn Zoon. Daarom kijken wij eigenlijk naar de goddelijkheid en de persoonlijkheid van Jezus. Hou de tekst vast en wij kunnen nog steeds daar zo verder lezen. Van de goddelijkheid van Jezus is meestal niet te begrijpen door mensen die geen christenen zijn. Ze twijfelen aan wie hij is. Waarom de meerderheid van de mensen in de wereld weten, Jezus is de Zoon van God. Hebben ze gelijk? Ja, hij is de Zoon van God. Maar dezelfde Jezus, als wij de Hebreeën hier zo kijken, de Hebreeën 3 zegt, hij is de afspiegeling van Gods beeld. In andere woorden, hij is als God naast een spiegel staan, wat wij gaan zien is Jezus. In Engels zegt hij, he is the express image of his person. De afspiegeling van een persoon is niet anders van de persoon. Of kunt u staan voor de spiegel en u ziet jezelf, bent u niet hetzelfde als de persoon die u ziet in de spiegel? Het is precies hetzelfde. Het kan niet anders. Ze zijn niet anders van elkaar. God is geen mens. God is een geest. Maar God wil met de mens omgaan. God wil de mensen bereiken. God wil dicht bij de mensen komen om de mensen te redden. Hij kwam als een mens. En dat hebben wij over en over en over gezegd. En dat is wat maakt ons geloof ook anders. Waarom? Wij geloven in wie Jezus werkelijk is. Zijn goddelijkheid. Broeder, vers 4. Zoveel machtiger geworden dan de engelen, als hij uit, uitnemende naam boven hen als elfdeel ontvangen heeft. Immers, tot wie de engelen heeft hij ooit gezegd, mijn zoons zij gij, ik heb u heden verwerkt. Ik heb u heden verwerkt. Verwerkt. Ja. En wederom, ik zal hem tot vader zijn en hij zal mij tot zoon zijn. Stop. Dit is een verklaring van de Vader zelf. Dit is een verklaring wat God geeft. En de schrijver hier stelt een retorisch vraag. Een vraag die hij verwacht geen antwoord van de lezer. Hij zegt, tot werk van de engelen heeft God ooit gezegd, gij zijn mijn zoon. Nee,
God heeft nooit een engel, een persoon, een engel gewoon zijn zoon genoemd. In Engels zegt hij, for which of the angels said they attended, thou art my son, this day have I begotten thee. En ze, de schrijver hier vergelijkt de persoon van Jezus met engelen. Waarom? Sommige mensen gaan denken, als Jezus gewoon zo een mens was, zo alleen een fysiek mens, die lief en aardig en die heel veel goede dingen deed. Dat zou eigenlijk zeggen dat de engelen van God zijn nog steeds hoger dan hem. Begrijpen jullie het? Van engelen van God, ze zijn in de aanwezigheid van God. Ze zijn puur, ze zijn schoon, ze zijn schuldeloos, ze zijn fouteloos. Maar ondanks de puurheid van hun, God heeft nooit eentje genoemd, maar enig geboren zoon. Dat zegt iets over wie koning Jezus is. Het is boven de menselijkheid wat wij denken dat hij is hij. Als de broeder kan verder lezen, dan zien wij een paar dingen daar. Vers 6. En wanneer hij wederom de eerstgeborene in de wereld brengt, spreekt hij, en hem moeten alle engelen Gods huldigen. En Luister. Toen God zelf de enige geboren naar de aarde brengt, hij gaf een opdracht in de hemel. Hij gaf een opdracht in de hemel. Waarom? Hij kwam zo laag in de lichaam van een mens. Hij werd een mens op dat moment. Maar die opdracht blijft standaard. Elke engel in de hemel op aarde zullen hem aanbidden. Dit praat nu niet over mensen. Engelen zullen hem aanbidden. Ze kunnen niet zeggen, onze vader onze God is in de lichaam van een mens, is een stukje lager dan wij geworden. Maar toch zullen ze hem aanbidden. Dat geeft de uniekheid, de grootheid, de goddelijkheid van wie hij is. Vers 7. En van de engelen zegt hij, die zijn engelen maakt tot winden en zijn dienaars tot een vuurvlam. Stop. Dat kunnen wij proberen te begrijpen als jullie goed in jullie Nederlands. And of the angels yet he, who maketh his angels spirit. Dat is zijn engelen zijn nog steeds spirits, geest. Engelen van God zijn geest. Maar zijn bedieners, de mensen die God radicaal hierop hadden dient. Wat maakt hij om? De Bijbel zegt, is het vuurvlam? Tot a vuurvlam. Flame of fire. Zo moeten jullie eigen zelf zien. Wanneer de duivel een kind van God ziet, eigenlijk, hij moet gewoon een bewegen vuurvlam zien. Een bewegen vuurvlam zien. Daarom hebben ze meestal moeite te kijken naar het kind van God. Het kind van God komt ergens in. Iemand die gevuld is met kwaadaardige satanische gaven, zal hem niet zien fysiek, maar hij voelt die hitte, een vuurvlam. Dat die hitte, een vuurvlam is altijd heet. Hij voelt die hitte. En weet jullie wat hij of zij gaat vertellen als die hitte? Hij zegt die energie. Ik voel die energie hier. Maar het is dat vurig vlammigheid van een
kind van God. De vuur wordt alleen zwakker wanneer dat kind van God niet op de juiste manier aan het leven voor Jezus. De engelen zijn nog steeds spirits. En engelen van God die niet God meer dienen, die naar beneden geskopt, wat zijn ze? Demonen. En engelen die God nog steeds dienen, ze zijn nog steeds spirits. Ze zijn onzichtbaar. En ze zijn radicaal. En de kinderen van God, net als jullie, net als ons, die God dient, wij zijn vuurvlammen. En dat vurigheid moeten wij alles en alles zetten om eten en eten en eten te blijven. Vers 8. Maar van de Zoon, uw troon, o God, is in alle eeuwigheid en de scepter, de rechtmachtigheid, is de scepter van zijn koningschap. Gerechtigheid, Uw zoon, o God. Hoe spelt u de God daar in jullie Bijbel? Is het met een kleine g? nee. En voor de zoon zegt hij, uw troon, o God. Zeg, God noemt zijn zoon God. Begrijpen jullie het? Het is God die dat zin geeft. Hij zegt, en voor de zoon zegt God de Vader, uw wat? Unto the son saith it him, thy throne, O God. Uw troon. Zelf de Vader noemt de zoon God. En niet een kleine, wat sommige mensen proberen soms ze willen het wijs maken. Ze proberen te zeggen, hij is alleen de zoon van God. U kan alles plaatjes op Jezus zetten. Alles klopt. Als u hem de zoon van God noemt, u bent goed bezig. Als u hem God noemt, u bent goed bezig. Als u hem de Almachtig noemt, u bent goed bezig. Waarom? Wij kunnen hem niet restricten. En hem is de volledigheid van de onschuldigheid. Alles is compleet in hem. Hij is niet alleen maar één. Sommige mensen noemen hem profeet. Is hij een profeet? Ja, hij is ook. Maar alleen dit keer, hij is de profeet van profeten. Is hij dokter? Ja, hij is de dokters van doktoren. Is hij de Heer? Ja, hij is de Heer der Heren. Is hij God? Hij is God. Die Almachtig. Er is niks te kort met ons redder Jezus. Daarom has zijn kinderen, het is ons verwacht dat wij de mensen zijn die hem radicaal moet mensen laten weten wie wij dienen. Van de wereld waar wij dienen, probeer zoveel mogelijk scheiden te maken van zijn persoonlijkheid. En ze durven zelf hem soms te vergelijken tot een van die religieus namen, net als Mohammed en de rest. Hoe durven jullie? Zelf ik moet niet vergelijken met sommige van hun leiders. Nee, van ik heb niemands hoofd weggehaald met de zwaard. Nooit. En ik zou dat nooit doen. Maar hun wel. Laat ons bepaalde dingen zien wat Jezus zelf zegt na de opstand van de dood. Openbaren 1. Openbaren 1.
Openbaring 1 vers 8. Broeder, lees het voor ons alsjeblieft. Openbaring 1 vers 8. Revelation 1 vers 8. Ik ben de Alpha en de Omega, zegt de Heere God. Die is en die was en die komt, de Almachtige. Die Almachtige. Dat is wat Jezus zegt over hemzelf. This is, hij zegt niet meer dat ik ben de zoon. Toen hij mens was hij in de kledij. De kleding als een zoon. Waarom? Hij heeft hemzelf gedegradeerd naar de vorm van de mens, om mens te trekken terug naar hemzelf, waar hij is in de hemel. Wat hij oorspronkelijk voor de mens al voorbereid, dat kwam hij het doen. Maar in de stadium wat wij nu lezen hier, hij is al bijna meer dan 50 jaar na zijn opstand van de dood. Meer dan bijna 50 jaar na zijn hemel, na de hemelvaart. Toen heeft Johannes dit openbaring gekregen. Face to face met Jesus. Gezicht tot gezicht met onze redder Jezus. En kijk wat hij hemzelf noemt. Hij zegt, ik ben de Alpha, ik ben de Omega. Weet jullie wat een Alpha nog betekent? Alpha is in de Romeinse taal A. Dus wanneer je A, B, C, D tot Z, in Nederland is A de eerste alfabet, maar in Romeins, het is Alpha is de eerste alfabet. Wanneer die mensen in Italië, Romeinen wil A, B, C, D tot Z, ze beginnen met Alpha, en de handen zeggen ze geen Z. Het is Omega. Maar dat betekent onze Z. Het begin van de letter en het eind van het allemaal. Elke keer wanneer Jezus hemzelf het begin noemt, soms begrijpen wij niet zo goed. Wat staat in de eerste pagina van de Bijbel in Genesis 1? Wil iemand het openen en lezen? Genesis 1. Vers 1. Oh. In den beginnen schiep God. Stop. In het begin schiep God. Dat is wie hij is nou. Hij zegt eigenlijk hier, ik ben dat. In de begin. Zo altijd wanneer hij hemzelf Alpha noemt, hij zegt, hij brengt ons terug. De Engelse versie van dit, ik ben de Alpha en de Omega. De Engelse versie vertaalt het verder. Ik ben de Alpha, ik ben de Omega, I'm the beginning, I am the end. Wij zijn nog niet in het eind gekomen. Wij zitten tussen de twee. En hij is ook de middle point. Hij is het begin, hij brengt alles tot het einde. Laat ons weer dezelfde taal kijken in vers 18 van dezelfde tekst. Romeinen 1 vers 18. No. Openbare 1 vers 18. Amen. En de levende en ik ben dood geweest. En zie, ik ben levend. Begin van vers 17, het zou mooi zijn. En toen ik hem zag, viel ik als dood voor zijn voeten. En hij legde zijn rechterhand op mij. Stop, typisch Jezus, hè? De broeder zag hem. En de broeder was zeer bevreesd. Het is
Het is niet normaal om God te zien. Hè? Het gaat niet om die vrees wat mensen krijgen wanneer u slechte iets tegenkomt. Nee, het gaat de vrees van zijn puur en schoonheid. Hij is zo schoon dat onze natuurmens kan het niet weerstaan. Dit is echt een broeder die aan het lijden in Patmos. Ondanks het feit dat dit is een broeder die vast en beet. Maakt niet uit hoe schoon hij zelf is. Maar die aanwezigheid van Jezus zelf was zo heftig en zo sterk dat de broeder viel neer. Hij viel neer net als dood op zijn voeten. It was too strong, too sterk for him. En Jezus, wie normaal zo lief, hoe hij was toen hij mens was, hij toont weer zelf dat is wie hij is. Hij liep gewoon rechtstreeks naar hem en hij legt zijn hand op hem en zei, wees niet bevreesd. Wees niet bevreesd. Is dat geen woord voor ons tot de dag van vandaag? Hij viel neer, Jezus zei, wees niet bevreesd. Ik ben de eerste en de laatste. Hij bleef dat woord altijd zeggen. En waarom zegt hij dat? Hij wil dat dat plakt in de hart van zijn kinderen. Hij is de eerste en de laatste. Het begin en het einde. Vers 18, broeder, lees het. En de levende. En de levende, en ik ben dood geweest. En zie, ik ben levend tot in alle eeuwigheden. Oeh, wat een reclame. Hij leeft. En hij geeft het aan. Ik ben dood geweest. In andere woorden, ik was dezelfde mens. Ik was dezelfde man die was op aarde gekomen. Ik was dood. Ik heb mijn leven opgeofferd. En zie, ik leef. En niet zomaar leef, ik leef tot in eeuwigheid. Hij is God. En kijk wat hij verder zegt. Broeder, lees het. En ik heb de sleutels van de dood en het dodenrijk. Dat is fearful. In andere woorden, hij bepaalt wie dood gaat en wie in de dodenrijk gaat. Hij heeft de sleutel van de dood en hij heeft de sleutel van hel. Hij bepaalt het. Wie gekwalificeerd is voor hel. En wanneer iemand gaat weg van hier. De vijand kan alles doen wat hij wil. Als Jezus niet toelaten, kan hij niet verder opereren. In het Oude Testament, verschillende profeten noemen Jezus met veel namen. Al in de Genesis tot Malachi komen wij tegen Jezus. Maar hij wordt niet genoemd Jezus Christus. Dus alleen in het Nieuw Testament hebben wij hem dat naam begonnen te noemen. In het Oude Testament was genoemd het lam van God. Het lam van God. Was dat niet ook wat Johannes de Doop is? Erkent hem. En hij trekt de handdak met de mensen naar wat staat geschreven in het Oude Testament. Ze zie het lam van God die de zonde van de wereld wegneemt. De lam van God. In het Oude Testament was hij ook genoemd de zoon van God. Het Oude Testament heeft hem ook genoemd de redder van de wereld. Dit waren mensen die nog steeds in afwachting van zijn komst.
Deze profeten wisten, horen dat iemand komt. Hij is de lam van God. Hij is de redder van de wereld. Hij is de zoon van God. En sommigen noemen hem genezer. Zo, ze kennen hem al door openbaren dat hij is ook een genezer. Dit is wie hij is. Voordat hij op aarde kwam en toen hij op de aarde was, al de dingen wat ze hem genoemd hadden, dat heeft hij werkelijk goed geoefend. Sommigen noemen hem zoon van David. Zoon van David. En sommigen noemen hem de Emmanuel. Emmanuel was een naam zo dichtbij dat zelfs in de New Testament, het was ook verder getrokken naar het New Testament. Maar het was al geschreven in het Oude Testament dat hij zou genoemd worden Emmanuel. Dat betekent God met ons. Als jullie het zien in jullie Bijbel, staat het kleine God met ons? Nee, het staat de God zelf. Groot G-O-D met ons. Het gaat nu om de persoonlijkheid van Jezus. Om deze persoonlijkheid eigenlijk goed te begrijpen, wij moeten gewoon duidelijk zijn en weten dat wanneer we over Jezus praten, wij praten over God zelf. Dat God, de Vader en Jezus zijn niet anders van elkaar. Ze zijn hetzelfde. En dat is de verbindenis wat het boek Hebreeën heeft gedaan voor ons. Hebreeën brak ons terug naar wat de profeten zeiden over hem. En hij maakt het duidelijk dat alles wat de profeten had gezegd, al de woorden wat de profeten had gesproken, de woorden wat sommige profeten heeft hun leven opgeofferd voor, omdat ze spraken het en de mensen vonden het zo raar. Hoe kunt u zeggen dat God wordt een mens? Sommigen worden doodgestenigd. Jesaja was heel vreselijk dood. Het staat in de geschiedenis dat Jesaja hebben ze omgekeerd gedraaid en met een zakblaasje gewoon hem in twee gezakt. Levendig gezakt. Waarom? Zijn profetie was provoceren. Waarom? Hij raakt dingen aan wat boven de menselijk verstand waren. Kijk naar Jesaja 53, vers 1. Lees wat hij daar zo zegt. In zijn tijd, mensen wisten dat hij een man van God was. Maar sommige mensen vonden zijn profeties te confronteren. Jesaja 53. Jesaja 53, vers 1. Wie gelooft wat wij gehoord hebben en aan wie is de arm des Heren geopenbaard? Wie gelooft wat wij gehoord hebben? Wie zal het geloven? Wie kan het geloven? Wie is de persoon? Wat soort mens moet jij zijn om te kunnen geloven dat wat wij hebben gehoord hebben? Wij hebben het gehoord. God heeft aan ons dit verteld. Wie kan het geloven? Wat soort mens moet jij zijn om dit te kunnen geloven? Het is alleen als jij een mens bent dat God heeft jouw geest de openbaring gegeven. Het is alleen door de openbaring van God zelf kunnen wij dit geloven. Waarom? Onze zintuigen gaat met ons strijden over wat in de Bijbel eigenlijk staat. Van hoe kunnen wij zeggen dat God, de Vader, de Zoon, de Heilige Geest, hoe kunnen wij zeggen dat het één God is? In rekening sommetje is dat niet correct. Nee, mensen, sommigen kan zeggen er zijn drie.
Hoe kan jij zeggen drie? Zijn drie. Hoe kan ik zeggen, brother Silvanus en Miles en Genevieve zijn één? Fysiek gezien, het zijn gewoon drie mensen. Maar God is één. En dezelfde één God heeft in hemzelf gemanifesteerd aan zijn schepping in drie verschillende manieren. En dat maakt hem niet anders van één. In het boek Johannes, in Johannes 5, vers 7. Want drie zijn er die getuigen in de hemel, de Vader, het Woord en de Heilige Geest. En deze drie zijn één. Zijn deze drie? Zijn deze drie apart van elkaar? Hij zei, deze drie zijn één. Wij dienen hen, God, en levende God en Vader, die niet verandert. Hij is dezelfde gisteren, vandaag en voor eeuwigheid. De reden dat God deze aan de profeten heden bekend maakt, is om de mensheid voor te bereiden van zijn komst. Hij bereidt mens voor zijn komst. Het is net als wij nu aan het spreken over Jezus. Soms kan je zien, de broeders gaan naar de straat. Ze gaan mensen vertellen over Jezus. Weet jullie hoe lang die profeten van Genesis tot Malachi heeft gesproken voordat hij uiteindelijk kwam? Wij praten iets van 5000 jaar. Sommigen hebben gesproken, een tijd was voorbij, generatie, dezelfde verhaal gesproken. Nou, nu zitten wij in dezelfde situatie nu. Die profeten van toen hebben gesproken over zijn komst. En uiteindelijk kwam hij. En deed precies wat de profeten spraken dat hij zou doen. Hij kwam, hij gaf zijn leven, hij was dood, opgestaan uit de dood. En door zijn dood en opstanding begon de hele mensheid de vrijmoedigheid gekregen om naar God te komen. Het is niet meer God van Israël, maar het is God van alle mensen. Datzelfde heidenen, de goddeloos man die tot bekering gekomen is, kunnen zeggen, hij is mijn vader. Ik ben gered. Nu zijn de mensen die gered zijn, die nu de profeten van deze tijd zijn, nog steeds andere generatiegroep mensen weer aan het vertellen. Over wat? Zijn terugkomst. Zie jullie? Wij doen precies hetzelfde werk. Alleen, dit keer komt hij niet om mensen te redden. Hij komt de wereld te oordelen. Hij komt ook hier zo te reageren. Vandaar was hij genoemd de koning, de koningin. En in Jesaja 9 vers 6 heeft Jesaja lang dat opgeschreven. Wat hij zou doen de laatste keer. Hij zei, the government of the world shall be upon his shoulders. Hij komt regeren. Vele mensen denken dat, oh, wij zullen naar de hemel gaan en daar blijven voor altijd. Nergens staat in de Bijbel dat Jezus gaat voor altijd in de hemel blijven. Nee, hij is ook tijdelijk daar. Hij komt hier, de aarde, hier op aarde zal hij komen. Samen met de broeders en de zusters, samen met ons wanneer wij naar hem toe gaan. Terug zullen wij allemaal komen
om hier op aarde te regeren. Voor lang, voor eeuwigheid. Broeder, lees die tekst uit voor ons, als het jou lukt. Hebreeën 1, vers 3. Deze, de afstraling zijn heerlijkheid en de afdruk van zijn wegen, die alle dingen draagt door het woord zijn kracht. Zijn kracht heeft na de na de reiniging de zonde tot stand gebracht te hebben zich gezet aan de rechterhand van de majesteit in den hogen. De Bijbel beschrijft de persoonlijkheid en goddelijkheid van onze Heer Jezus Christus als een rechtstreekse openbaring van God. Zijn persoonlijkheid is nooit een onderwerp van twist geweest in de kerk. God had in het verleden aan verschillende profeten geopenbaard wie Christus is. In de oude bedeling werd hij op verschillende manieren geopenbaard als het lam van God, de zoon van God, de redder van de wereld, onze genezer, de zoon van David, Immanuel, de heerser van Israël, de heilige van God. Het boek Hebreeën is een verbinding tussen het Oude Testament en het Nieuwe Testament. Reflecterend op hoe God eerstijds vele malen en op vele wijzen tot de vaderen gesproken had in de profeten. Stop, ik kan verder laten. Hebben jullie het boek Matthäus ooit gelezen vanaf vers 1? Het boek Matthäus, ik durf te zeggen, er zijn veel gelovige mensen dat lezen het boek Matthäus aan vers 1, kan ze niet geen aandacht daar besteden. Waarom de vers 1? Kijk wat staat op Matthäus 1 vers 1. Geslachtsregister van Jezus Christus. Stop! Geslachtsregister van Jezus Christus. Het is een stammenboom van Jezus. Precies wat de schrijver van Matthäus deed, dat deed de schrijver van Hebreeën hier. De geslachtsregister van Jezus Christus als een mens. En hij begon gewoon van Abraham te breken naar beneden. Abraham was de vader van this was de vader van this, that was de vader van this, totdat hij tot zijn stiefvader kwam. Sommige mensen zullen denken, waarom kwam Mary? Nee. Ondanks het feit dat Mary droeg hem in de buik, Mary's naam staat niet daar. Staat niet in de geslachtsregister. Het is de man van Mary. Dat staat daar. Jozef. En dat Jozef, dat is de kleine kind van koning David. Koning David is zijn voorouders. Daarom zien jullie daar in het Oude Testament sommige profeten die niet wisten persoonlijk, ze noemen de Messias, zoon van David. Dat was een profetie, dat hij zou de zoon van David zijn. Wat ze niet begrijpen, hij zou eigenlijk van de familie van David komen. En Jozef kwam uit dat stammenboom. Omdat hij is geen biologisch vader, Jezus heeft geen biologisch vader. Maar hij was gewoon de man van zijn moeder.
Er is een diepe les daar zo van om te leren. Dat is een verbindenis wat de Bijbel geeft. Net als hoe de boek Hebreeën, hij verbindt ons daar naartoe. Hij brengt de Oude Testament en laat ons zien dat de Bijbel is, de Oude en de Nieuw is niet verdeeld van elkaar. De Nieuw Testament is de openbaring van de Oude Testament. En de Oude Testament is een verspiegeling van de Nieuwe. Iets wat zou komen. Nou, toen dat is al gekomen, dat is al openbaard. Iedereen ziet het, iedereen kan het nu weten. Het is geen geheim meer. Als een kind van God staat op straat en zegt, Jezus is God. Het is geen geheim. Hij is de waarheid aan het spreken. En Jezus is de waarheid. Broeder, lees het verder. Deze uitspraak bevestigt ook de authenticiteit en eenheid van de Bijbel. De openbaring van Christus aan de profeten van weleer was om hen voor te bereiden op zijn komst. De komst van Christus betekende dat God nu door zijn Zoon tot de mensheid zou spreken. Jezus Christus is het woord van God. Het woord is vlees geworden en het heeft onder ons gewoond. En wij hebben zijn heerlijkheid aanschouwd. Een heerlijkheid als van de enige geborene des Vaders, vol van genade en wijsheid. Johannes 1, vers 14. Gods woord blijft de waarheid en het leven. Elk andere profeet, leraar of persoon die Christus Jezus tegenspreekt, is vals. Stop. Wat bedoelt het hier? Elke andere die tegenspreekt, is het vals? Zijn de Jehovah's getuigenis vals? Mijn naam zegt Jehovah's getuigenis. Zijn ze vals dan? Van alles wat ik Jezus zeg, ze spreken het tegen. Zijn ze vals? Durven jullie ja te zeggen of nee te zeggen? Ja. Waarom zijn ze vals? Klaar. Als je dat niet wil herkennen, ben jij op de rail. Jij bent af. En weet jullie ook wat ze niet geloven? Dat de Heilige Geest een mens is. Ze zeggen hij is gewoon een wind. Terwijl de Bijbel noemt de Heilige Geest hij. Niet het. Wanneer hij, de Heilige Geest, zal komen, hij zal jullie de waarheid tonen. Wanneer hij, de trooster, gekomen is. Jullie zullen kracht ontvangen wanneer hij is hij. Er zijn 3 de getuigenis geven in de hemel. De Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Het is God. God kan geen het zijn. Het is dezelfde God die hemzelf manifesteert. Als de Vader, als de Zoon en als de Heilige Geest. Zo iedereen die dit soort prediken, dit soort leerstelling tegenspreekt, maakt niet uit hoe profetig begaafd de persoon is. Pas op, hij is vals. Vals profeten. Broeder, lees het af. Dit is strikt
Omdat God zei dat hoewel hij in het verleden door verschillende mensen sprak, hij nu spreekt door zijn enige geboren zoon Jezus Christus, die was, is en altijd zal zijn. Hebben wij een vraag? Heeft iemand een vraag? Opmerking? Stel het. Voel je vrij. Ja. Mhm. Hij bedoelt dat niet. Hij zegt, ik ben dood geweest. Gelijk het. En ik ben dood geweest, de levende, en ik ben dood geweest. En zie, ik ben leven tot in eeuwigheid. De dood is nog steeds actief hier op aarde. Hij zegt niet dat dat de end is. Maar dat wat hij wil eigenlijk zeggen. Hij maakt zichzelf bekendbaar aan Johannes dat hij heeft de dood al overwonnen. En voor ons als christenen, de feit dat wij Jezus in het leven, het betekent niet dat wij niet fysiek dit lichaam weghalen. Nee, dat zou zeker gebeuren als hij niet op tijd terugkomt. Wij zullen nog steeds de fysieke lichaam neerleggen, maar de feit dat hij dood opstand, levende, wij zullen ook neerleggen en leven. Het is twee vormen. Niet wat de mensen denken dat wanneer hij dood is hij klaar. Finito. Hij leeft niet meer. Nee. Elke persoon die Jezus dient hier op aarde, daarom zegt hij ook in Johannes 11, want toen hij met de zus van Martha aan het spreken, hij zei, de persoon die in hem leeft, zal niet meer dood zijn. En hij betekent niet de fysiek sterven. Hij betekent dat het geest van de persoon gaat altijd leven. Want hij zegt zelf, ik ben de dood en de opstand. Hij heeft alles in zelf. Begrijpen wij dat klein beetje? Johannes 10, vers 30. Johannes, Johannes 10 vers 30. Ik en de Vader zijn één. dat is een duidelijk opmerking, hè? Een statement. Ik en de Vader zijn wat? Eén. Heel duidelijk en heel zeker. En dat is het woord van Jezus zelf. Dus heeft de profeet dit niet gezegd, is zijn woorden van Jezus zelf. Dezelfde Johannes 5, vers 23. Laat ons lezen wat daar zo staat. Johannes 5, vers 23. Opdat allen de Zoon eren gelijk zij de Vader eren. Gelijk zij de Vader eren, zullen allen de Zoon eren. Lees verder, broeder. Wie de Zoon niet eert, eert ook de Vader niet, die hem gezonden heeft. Wie de Zoon niet eet, eet de Vader niet. Waarom? Omdat ik en de Vader zijn één. Je kan niet jezelf zeggen, ik ben Jehovah's getuige en jij springt Jezus voorbij. Jij bent niet mensen aan het
vertellen over wat Jezus deed op het kruis. Jij bent bezig, probeer mensen te manipuleren over God. Niemand heeft ooit de Vader gezien dan Jezus. Je kan de Vader niet apart ontmoeten. Zeg, oh, Jezus, je was niet bij toen ik de Vader sprak. Het bestaat niet. Maar wanneer jij de Vader ziet, heb je Jezus gezien. Altijd wanneer je Jezus ziet, heb je de Vader al gezien. Niks anders. Je kan hun niet twee apart zien. Er zijn geen twee apart wezen. Nee, het is één God. Die verschijnt aan de mens als Jezus. Matthäus 28, vers 18. En Jezus trad naderbij en sprak tot hen, zeggende, Alsjeblieft, begin van vers 17. Matthäus 28, vers 17. Zien wij een bepaald beeld van onszelf daar. En toen zij hem zagen, aanbaden zij, maar sommigen twijfelden. Stop! Dat is de zelfbeeld van de christendom nog steeds. Dit is Jezus al opgestaan uit de dood. In andere woorden, wat ze zagen is geen menselijk Jezus meer, opgestaan uit de dood. Het is zijn goddelijk wezen nog steeds aan het verschijnen. Weet jullie nog dat hoe zij daar zo komen, meestal komt hij niet door de deur. In het verleden, toen hij nog niet dood en opstaan, hij kan het, maar hij deed het niet. Wanneer hij op bezoek bij heel Qatar bij de deur staat en zegt, behold, zie, ik sta bij de deur en ik klop. Hij stond meestal bij de deur, dan kan ze open doen. Hij wordt ook moe, net als elke mens. Hij had ook honger. Hij kan zeggen, prima een brood, vis, kan hij barbecue, kan ze eten. Dat was in zijn menselijke vorm. Maar nu, dit zijn mensen die hem voor 3 jaar al kennen. Dit zijn mensen die heeft al de tekeningen en de wonders al gedaan in hun bijzijn. Nu is hij dood. Net als hij zegt, ik was dood. En levende. Hij was dood, 3 dagen opgestaan en hij was nog steeds in de fellowship aan het komen. Voor 40 dagen lang kwam hij nog steeds naar de dienst. En dit keer kan hij niet door de usher komen. Hè? Nee, hij kan zomaar van de muur binnenlopen. Bam, hij is binnen. En toen ze hem zagen, ze aanbaden hem. Net als wat wij nog steeds doen. Zelf wij zien hem niet. Gezalig zijn hun die niet zien, maar toch geloven. Wij aanbaden hem. Deze mensen zagen hem. Ze aanbaden hem, maar toch waren sommigen die twijfelen. Die hebben wij nog steeds heel veel. Gelovigen twijfelen, twijfelen christenen. Dat staat daar. Broeder, lees het weer en lees het af. En toen zij hem zagen, aanbaden zij, maar sommigen twijfelden. En Jezus trad naderbij en sprak tot hen, zeggende, mij is gegeven alle macht in de hemel en op aarde. Hoeveel macht? Sommige macht in de hemel en op aarde? Alle macht. Sommige? All Alle macht. powers in heaven and on earth. All. Alle is in Jezus. Alles behoort hem toe. Alles is voor hem. Alles is in hem. In de hemel en in de aarde. Heeft iemand een vraag hier? Hebben wij vraagtekenen? Questions? Brother, lees de test out voor ons. Hebreeën 1 vers 8. Maar van de Zoon, o uw troon, o God, uw troon, o God, is in alle eeuwigheid en de scepter
Rechtmatigheid is de schepter van zijn koningschap. Ongeacht hoe oud een koninkrijk is, de keizer heeft een bepaalde tijd om op de troon te blijven. Koningen zitten om verschillende redenen niet meer op de troon, zoals dood, onttroning, degradatie enzovoort. Elk koning zal zijn heerschappij beëindigen, of de heerschappij zal worden beëindigd. Er is maar één koninkrijk dat eeuwig blijft. De Bijbel openbaart dat de troon van onze Heer Jezus Christus voor altijd en eeuwig is. Hij zal voor eeuwig regeren. Hij alleen weet wat is geweest en zal zijn in de toekomst. De heerschappij van Christus is echter niet te vergelijken met die van mensen waar partijdigheid en persoonlijke ego's de vrede in het land verstoren of vernietigen. Christus schepte symbool van autoriteit is gerechtigheid. Gerechtigheid zal de regel en de manier van leven zijn in zijn koninkrijk. Zijn koninkrijk zal geen einde kennen. De rechtvaardige aard van onze Heer Jezus Christus zal voortdurend gevierd worden door allen die rechtvaardig zijn. Zijn koninkrijk is gepland sinds het begin van de wereld. De hele wereld wacht op de komst van de koning. Wanneer Christus komt om hier op aarde te regeren, zullen alle andere koninkrijken die zullen vergaan, maar gij blijft. En zij zullen alle als één kleed verslijten. Iedereen die de boot mist om deel uit te maken van zijn koninkrijk zal in alle eeuwigheid lijden en huilen. Amen. Heeft u maar een vraag? Ja, stel. Mhm. Ja, ik begrijp de vraag niet volledig. Ik, ja, ja. Het, nee, kijk, de Oude Testament is, kunnen wij het zo zien, als het begin van Gods wandel met de mensheid na de val van Adam. En God wil de mens uit terug naar hemzelf trekken en hij heeft gekozen om door een man te beginnen. Waarom? Het was ook door een man dat alle mensheid waren verloren van hem. Door een Adam. Nou, kiest hij van een van de zonen van Adam, kiest hij Abraham. Ik zeg, ga naar de plek waar ik jou ga wezen. Waarom? Wat was God eigenlijk aan het doen? Hij was in relatie met de mens weer aan het zoeken. Weet jullie nog in de hoofd van Heden toen Adam viel, dat God eigenlijk naar hem toe kwam. En wat deed Adam? Adam verstopt zich.
Dat was toen de natuur van de mens. Verstoppen van God. Wij willen leven zonder hem. Waarom? Wij hebben de kennis van goed en kwaad. Wij zijn niet meer onschuldig. So dat is de natuur van alle mens totdat God begon dat wandel. Voor Adam hebben wij al mannen gehad die God ook kennen. Wij hebben mensen net als Noach gehad. Wij hebben de mensen net als, wat is de man die opgevaard naar de hemel, die niet dood was. Enoch gehad. Wij hebben rechtvaardige mensen al gehad. Maar God heeft dat relatie die alle mensheid wil trekken niet begonnen met hun. Ze waren gewoon apart in hun eigen relatie met God. Maar met Abraham, God had een plan. Het is door zijn kinderen wil hij eerst beginnen met een man, de familie van de man, de familie wordt een stam, de stam wordt een land, en God handelt met een hele land, en van de land gaat hij naties overnemen, en van de naties gaat hij uiteindelijk de hele wereld. Zoals Adam heeft gezondigd en het wordt een familie, van familie wordt het een hele stad. En zo wordt de zonde natuur ook gegroeid tot de hele wereld. Zo God wil de rechtvaardige natuur ook laten groeien tot de hele wereld. The same way it came, the same way it pushed it back. De reden dat wij zeggen de Hebreeuw is een verbindingsstok, het komt van het begin van de schrijver. Hebreeuw 1, wat hij heeft geschreven. Als jij de Hebreeuw 1 hebt, jij was niet hier toen wij het las. Als jij de introductie van Hebreeuw 1 gelezen, zie jij dat hij begint te zeggen, God die heeft met de vaders gesproken in vele wijzen door die profeten. Eigenlijk, hij betrekt ons naar de hele Oude Testament nu. Dan concludeert hij om te zeggen, heeft op deze laatste dagen aan ons gesproken door zijn zoon. In de oude wijs, hij sprak door profeten, maar deze laatste dagen, dat is de dagen wat wij bij het hoort, door zijn zoon. Toen begon hij dat zoon van God te vergelijken met engelen. Hij zei, werk van de engelen heeft God ooit gezegd, gij zijn mijn zoon. Uw troon is voor eeuwigheid, o God. God noemt zijn zoon zelf God met grote G. Dat is waar de basis waar wij ons verhaal van krijgen. Waarom? Wij spraken over de goddelijkheid en de persoonlijkheid. Het zijn twee dingen. Hij was een persoon en hij is God. De goddelijkheid kunnen wij meer kijken. En dat is waar de hele ding gebaseerd is. Heeft iemand een snelle vraag? Geen vraag? Ik ben blij dat jullie gekomen zijn. Ik ben blij om jullie te zien. Maar begrijpen jullie wat we hebben geleerd hier? Laat mij nu een vraag stellen. Zijn jullie klaar voor? In de tekst staat, in het tweede gedeelte, staat, gerechtigheid zal de regels en de manier van leven in zijn koninkrijk. Wat betekent dat? Gerechtigheid zal de regels en manier van leven in zijn koninkrijk. Broeder Paulo, jij niet. Alsjeblieft. Ik wil iedereen anders, geen broeder Paulo, geen broeder Sil. Wanneer die andere mensen het niet doen, dan pas moeten jullie inspringen. Gerechtigheid zal de regel en manier van leven in zijn koninkrijk.
It's Netherlands style, though. Sister Omi, I think you have that one. You know it. What's okay? Nee, niet die woord volgens gerechtigheid zal de regels en manier van leven in zijn koninkrijk. Hebben wij geen deel in dit koninkrijk? Wij zijn, de kerk van Jezus is zijn koninkrijk. De koninkrijk van Jezus is niet iets wat wij zullen zien. Nee, het is al hier. En dat wij over hem aan het praten, wij zijn burgers van zijn koninkrijk. Dat koninkrijk is hier op aarde bevestigd. Zomaar, het staat hier dat gerechtigheid zal de regels en manier van leven in de koninkrijk. Dat is tussen de Gods koninkrijk, de kerk van de levende God. Ja, ik heb een deel. U heeft een deel. Wij hebben een deel. En er moet een manier van leven wat moet zichtbaar zijn voor iedereen. Is ons gerechtigheid. En leven in een rechtvaardige manier. Open gerechtigheid van Jezus. Dat is een manier van leven in de koninkrijk. Je kan geen deelnemen in de koninkrijk van Jezus en jij leeft dit roekeloos leven. Nee, mensen die roekeloos leven en ze komen naar de kerk, ze zingen en dansen in de kerk, ze zijn geen deelnemers. Ze zijn gewoon toeschouwers. De echte kinderen van God zijn heel voorzichtig om te wandelen en handelen net als dat bekrijgt. Laat ons opstaan, die tijd is al lang voorbij. Stel me, hij was lang. Vader, in de naam van Jezus zijn wij dankbaar dat u ons God bent. Wij zijn dankbaar voor alles wat u doet. Voor ons, met ons, door ons, in ons. Wij zijn dankbaar voor deze haven, deze Bijbelstudies. En we zijn dankbaar voor de mensen die zijn, maar even luisteren thuis. Hemelse Vader, u bent God. U bent de leraar van leraars. Leer uw kinderen uw woord. Leer ons om te begrijpen wat u bedoelt met veel dingen wat wij hebben hier zo gelezen. Geest van God, wij bouwen alles op u, uit u alleen. Help ons. En breng elke van ons veilig naar huis vanavond. En geef ons een fijne nachtrust. In de naam van Jezus. Dank u, Heilige Geest. Dank u, Vader. In Jezus' machtige naam. Amen. God zegen jullie. En voor jullie thuis ook. God bless.